Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar een interview met Yvonne Wolthuis-Olff. Zij is van Fundación Gente y Medio Ambiente en strijdt al lange tijd voor het recht van iedereen op Curaçao om aangesloten te zijn op water. Nou, we hebben 23 mei een vergadering gehad in het parlement. Er zijn 2 moties aangenomen waarin wordt gesteld dat mensen niet zonder water kunnen blijven op Curaçao. En de overheid wordt gevraagd daar meer werk aan te verrichten. Minister van Economische Ontwikkeling, Ruisandro Seintje, liet weten dat het om iets meer dan 1000 huizen gaat die niet aangesloten zijn op water. Een deel van die huizen zijn ook niet meer bewoond. Maar in ieder geval, het parlement heeft laten weten dat ze er werk van willen maken. Aan Yvonne Wolthuis-Olff vroegen we: is het zover? Zijn we waar we wezen willen in de strijd om ervoor te zorgen dat iedereen op Curaçao aangesloten is op het water? Laat ik eerst zeggen dat ik wel heel blij ben dat er eindelijk aandacht is gekomen. Ja. En ook dat de staten moties hebben aangenomen. Ik zou het zelfs nog wat scherper gedaan hebben. Ik zou een ultimatum gesteld hebben, maar oké. Dat is natuurlijk aan de indieners geweest. Maar we zijn er nog lang niet. Maar die indruk kreeg je wel, sorry dat ik je onderbreek, want de minister zegt er zijn iets van 1000 huishoudens zonder water. Een deel daarvan wonen mensen niet meer in en dergelijke. Er wordt niemand afgesloten meer zonder water. Waarom zijn we er niet? Omdat er nog steeds afgesloten wordt. Terwijl er wordt gezegd dat dat niet gebeurt. Ja, precies. Gemiddeld wordt er nog 1 huishouden per week afgesloten. Hoe weet jij dat? Ik heb niet zo lang geleden een heel uitgebreid gesprek gehad met de ombudsman. Oké, en die krijgt dat ook te horen? En die krijgt dat ook te horen. Mensen melden zich bij hem aan. Is deze motie dan niet voldoende? Wat moet er nog meer gebeuren? Laat ik eerst stellen dat Aqualecta die heeft eigenlijk zijn administratie niet goed op orde. En dat is niet iets wat nu is, maar dat is al iets wat sinds 2012 speelt. De vorige ombudsman die heeft daar ook al aandacht over gevraagd. Aqualecta die wil of kan de exacte gegevens niet geven, want zeggen ze, dat is privacygevoelig. Maar het betreft natuurlijk veel meer mensen. En 1020, dat is gewoon, om het maar op z'n Amsterdams te zeggen, natte vingerwerk. Natte vingerwerk. Is het dan ook meer voor de bühne een verhaal geweest van jongens, het valt wel mee, terwijl het in de praktijk dus niet meevalt? Ja, het zou best kunnen zijn. Zover wil ik niet eens gaan, maar het zou best kunnen. Je hebt met de ombudsman gesproken. Je hebt veel overleg ook in Nederland met organisaties die daar ook mee bezig zijn. Want in Nederland is er ook een uitspraak van de rechter geweest waarin wordt gesteld dat een kind, volgens mij ging het vooral om een kind niet mag opgroeien in een huishouden zonder water. Wat zijn de stappen die je nu gaat nemen, kunt nemen? We zijn met een flink aantal sociaal advocaten in Nederland ook bezig om toch verder te gaan. Want het kan niet zo zijn dat je iedere keer naar de rechter zou moeten stappen om een uitspraak te gaan vragen. Het moet gewoon allemaal goed geregeld zijn. Het staat ook allemaal in de doelen. Hè? De Verenigde Naties hebben in 2015 de SDG's aangenomen. Het Koninkrijk der Nederlanden heeft het ook gedaan. Daaronder hoort Curaçao ook bij. Curaçao heeft die SDG's ook geaccepteerd. Wat voor mij heel belangrijk, of wat voor ons heel belangrijk is, dat de armoede die moet teruggedrongen worden. 2030 zou dat zo moeten zijn, maar dat gaat natuurlijk nooit lukken. Maar ook schoon drinkwater en sanitaire voorzieningen, dat mensen dat hebben.